De fonteincommissie van de 11 Fountains houdt vast aan de locatie. Hoewel er honderden handtekens in binnen tjen het plak. Om de tjenstanders te meten te komen, wordt het beeld wel haast een meter lietser als het eerste ontwerp. Wethouder Bakker denkt dat de fontein nou op meer stiepe rekken niet kan. Ik denk dat er een heleboel mensen ook geschrokken zijn van een plaatje waar een beeld gefotoshopt was en waarin het beeld veel groter was dan zelfs het origineel. En wij hebben gezegd van laten we dan toch ook daarin wat tegemoet komen en dan gaan wij het 80 centimeter kleiner maken en dan gaan wij het hier presenteren op een manier zodat het er daadwerkelijk uit gaat zien. En zo zocht dat er dan uit, nevens de fonteincommissie. Tjenstanders vinden likwols dat het uitzicht op de Wetterpotten nog altijd bedoeld is. Het staat in de zichtlijn en dan kan het 3,20 meter wezen. Ik vind het een dissonant in deze omgeving. En wat me ook mateloos stoort is dat er meer luisterd wordt naar de commissie als naar de inwoners die bij honderden de petitie getekend hebben tegen de komst van dit beeld bij de Waterpoort.